De volgende klinkeroefening is om de klinkers mooi te leren plaatsen in de mond en goed aan elkaar te binden. Bijvoorbeeld O-I. Let erop, als je dit met de kinderen doet, dat je de kaak gewoon ontspannen laat hangen en dat je niet gaat overarticuleren, want dan klinkt het eigenlijk ook niet goed. Dus gewoon ontspannen en de lippen al het werk laten doen. Dus er komt telkens een klinker bij en er komt telkens een toon bij.